In deze film voeg ik een watermerk toe aan de export van mijn foto. Wanneer je in Lightroom een watermerk wil toevoegen aan je foto, dan doe je dat bij de stap exporteren. Dus als je bij de ontwikkelmodule al je wijzigingen hebt gedaan en je bent eigenlijk klaar. Druk je op Ctrl-Shift-E om je foto te exporteren en krijg je het volgende venster. Aan de rechterkant heb je een aantal opties en daar zit onderin ook de optie Watermerk. En wil je er een watermerk bij, dan vink je dat gewoon heel simpel aan. Doe je dat de allereerste keer, dan heb je bijvoorbeeld de optie Watermerk bewerken. En als je die aanklikt, dan krijg je dit te zien. Je hebt in de linkerhelft je foto als voorbeeld staan. En in de rechterhelft staat natuurlijk gewoon alles wat je kunt instellen. Onderin heb je de tekst staan, en als je dit de allereerste keer doet, dan staat hierin copyright. Maar als ik bijvoorbeeld het nl eraf haal, dan zie je wat er gebeurt in mijn foto. Het.nl verdwijnt daar ook. Maar ik hou het er wel bij, want het is meteen natuurlijk een stukje reclame. Je hebt aan de rechterkant verschillende opties. Zo heb je bijvoorbeeld de optie om je lettertype te kiezen, naar wat jij wil. Uh, je kunt een stijl uitkiezen. En of je het links, midden of rechts uitgelijnd wil hebben. En de mogelijkheid om een kleur te kiezen. In eerste instantie lijkt het zwart-wit. Hier rechts zit de verzadigingsschuif. En zou je ook gewoon eh, bij wijze van spreken een rode tekst of een paarse tekst kunnen kiezen. Ik hou het even voor een lichtgrijze preset. Dan de optie om een eventuele schaduw toe te voegen. Je ziet een klein beetje wat er gebeurt. Er, er komt een, een schaduw onder. Zeker als ik een klein beetje ga emmeren met de waardes die daar staan. Daar zou je even mee kunnen experimenteren. Ik vind op zich een watermerk mag in de foto zichtbaar zijn. Moet in de foto zichtbaar zijn, want anders heeft het ook geen zin. Maar ik vind een watermerk moet niet te dominant worden. En met een schaduw gaat dat dat wel gebeuren. Dan heb je de optie voor dekking. Zet je die op 100%, dan staat het er gewoon vol overheen. En ga je het terugschuiven, dan zie je dat het een klein beetje transparanter wordt. Dat het dus gewoon minder opvalt. En dat is ook belangrijk van een watermerk. Het mag niet te veel opvallen. Het moet geen reclamefoto worden. De grootte, passen en vullen, dat is uh, proportioneel bepaalt natuurlijk gewoon bepaal je het zelf. Zet je hem op passen, dan lijnt hij hem uit binnen een bepaald kader. En dat kader heb je hieronder, dat is de inzet. Dan verschijnen er lijntjes bij. Zet je ze op 0, dan is het gewoon de rand van je foto. En heb je hem dan op passen staan. Dan heb je dus de optie dat hij hem dus gewoon volledig van links naar rechts uitschuift. En met vullen doet hij dat uh, eigenlijk van onder naar boven. Maar gaat hij in dit geval vet over de breedte van de foto heen. Ik hou hem gewoon lekker op proportioneel. En ik maak hem iets kleiner. En vervolgens heb je nog de plaatsing. Daarin heb je negen bolletjes. En kun je dus kiezen of je hem zoals ik in het midden wil hebben. Of dat je hem linksonder wil hebben. Of rechtsboven. Of als je hem aan de zijkant zet, kun je hem ook nog bijvoorbeeld roteren. Dat is dus even nagelang je eigen smaak. En als je nu denkt: van ja, dit is eigenlijk wel interessant. Zo wil ik dit bij mijn foto's hebben. dan klik je op opslaan. En dan heb je de naam voor een voorkeuzestelling. En die kies ik gewoon heel simpel als watermerk. Nou, die is al in gebruik. Dus ik kies voor watermerk 2. En je drukt op. Maken en je gaat terug naar dit venster en je ziet bij watermerk dat er de preset of watermerk 2 is gekozen, zoals ik al zei. Watermerk heb ik al, dus deze noem ik watermerk 2. En vervolgens zeg ik: Van nou, dit is goed en ik druk op exporteren. Lightroom exporteert mijn foto nu. En als ik naar de map ga waar de foto staat en ik dubbelklik erop. Dan zie je dat de foto die ik uiteindelijk krijg keurig aan de linkerkant mijn watermerk bevatten. Maar dit is dus een watermerk met tekst. En ik wil eigenlijk nog iets anders laten zien. Dus ik ga nog een keer naar exporteren. En ik ga naar watermerk en ik kies voor watermerken bewerken. Want ik heb uh, nu gewoon een tekst. Aan de linkerhelft staan, maar ik wil eigenlijk ook bijvoorbeeld nog een eigen afbeelding erin hebben. Stel dat je in Photoshop je eigen watermerk hebt ontwikkeld, dat kun je in Lightroom ook nog gewoon makkelijk importeren. Je kunt namelijk ook gewoon een afbeelding kiezen en daar heb je hierboven twee opties voor. Je hebt de watermerk stel tekst of afbeelding. Nou ga je naar afbeelding, dan krijg je natuurlijk gewoon meteen het venster voor je neus. Of je hebt de afbeeldingsopties kiezen PNG of JPEG-afbeelding. En als je daarop klikt, dan heb je dus ook gewoon de optie om te kiezen. En je drukt vervolgens op kiezen. Je ziet al wat er gebeurt. Mijn watermerk staat nog steeds links in de foto, in het midden uitgeleind en een kwartslag gedraaid. Dat heeft hij allemaal nog vastgehouden van de tekst. Maar je ziet dat dit eigenlijk gewoon uh, iets anders is. Het lettertype is anders. Het is een afbeelding trouwens. Het is een lettertype met mijn naam in het blauw. Ja, ik vind het op zich wel fraai als ik dit dan wel weer gewoon. Linksonder zet en gewoon gedraaid. Ik maak hem wat kleiner, niet te klein, en ik zet de dekking op 100%. Belangrijk is wel dat dit een PNG bestand is. En een PNG heeft namelijk een transparante achtergrond. Klik hierboven maar eens op de link voor het maken van afbeeldingen met een transparante achtergrond. En waarom doe je dat? Nou, omdat anders in dit geval zou de achtergrond achter uh, het woord fotojeroen.nl gewoon zwart of wit zijn. En dat is eigenlijk niet wat je wil. Je wil gewoon tussen de letters doorkijken. Maar in ieder geval heb je zo ook de mogelijkheid om een foto van een afbeelding te voorzien. En um, ik noem dat watermerk 3. En druk op OK. En druk vervolgens op Exporteren. Nou, bestand bestaat al. Ik zeg gewoon van: uh, gebruik maar een unieke naam. Ga ik terug naar de map waar het in stond. En als ik erop klik, dan zie je gewoon heel leuk de foto. Met links onderin mijn naam als transparante afbeelding over mijn foto heen gelegd. En zo eenvoudig is het om een watermerk in Lightroom te maken. Bedankt voor het kijken, en volgende keer ben ik er weer.